openheid is belangrijk, ook qua seks. Dus ik geef even het goede voorbeeld vanavond. Ik vertel eerst over mijn seksleven. Dan ben jij aan de beurt en dan jij. En dan gaan we zo... 1,5 uur ijzersterk cabaret. Vlam is een mooie mengeling van intieme verhalen, fijngevoelige liedjes en intelligente grappen. Een radicale openheid die je zelden ziet. Allemaal mooie recensies over de cabaretvoorstelling Vlam van Johan Goossens. De nieuwe show gaat over het vuur van de liefde, de passie en natuurlijk seks. Overdag zijn we allemaal netjes en beleefd en aangekleed en dan s'avonds is het allemaal... Na sluitingstijd en na zonsondergang een bezoek brengen aan het Oorlogsmuseum Overloon, dat is dit najaar mogelijk tijdens het nieuwe evenement Museum in het Donker. Op 6 avonden in november kunnen bezoekers zich onder laten dompelen in het heroïsche verhaal van de nu 93-jarige Vincent J. Speranza. Een Amerikaanse paratrooper van de 101e Airborne Division die tijdens de Tweede Wereldoorlog in actie kwam in Ardennen en betrokken was bij de bevrijding van een concentratiekamp. Guilty pleasures. Iedereen heeft ze en ze maken het leven vrolijker en een stuk leuker. En wat is er leuker dan een avond in het theater vol guilty pleasures? Samen met doldwaze acts, van rolschaatsen tot hoelenhoepen, maakt deze avond tot het ultieme vriendinuitje. Op het podium van dit prachtige theater vindt op 24 november de jubileumvoorstelling plaats van 100-jarige fanfare Sint-Oda uit Merselo. We gaan groots uitpakken met fanfare, drumband, jeugdorkest, aangevuld met een combo en een grote zanggroep. We flitsen door 100 jaar geschiedenis en u zult muziek horen van klassiek tot pop, jazz en nog veel meer stijlen. Kortom, te veel om op te noemen. Dus kom allemaal kijken op 24 november om 8 uur in dit prachtige theater in Venray. En vier met ons het 100-jarig jubileum van fanfare Sint-Oda. Op zaterdag 17 november organiseert de muziekvereniging Pilklank IJsselstein in de Smelenhof het Maestro-concert. Een 6-tal maestro's zullen het opleidingsorkest en de fanfare gaan dirigeren. Het wordt een spannende avond. Dit jaar wordt voor het eerst tijdens het dressuurfestijn Nobel Oostrum een officiële koudbloede en barokke paardenwedstrijd georganiseerd. Het evenement zal plaatsvinden in het Hermkeshof te Merselo op zaterdag 24 november tussen 9 en 6 uur. Zondag 18 november geeft Symfonieorkest Helmond Venray het najaarsconcert rondom de Noordzee onder leiding van Sander Vredenborg. Het concert zal plaatsvinden in de Catharinakerk in Leunen om 3 uur. Gespeeld worden werken van Röntgen, Danzy en Haydn. En het orkest zal daarnaast violiste Janine Melis begeleiden met een werk van Ralph Vaughan Williams. Charlie Luske presents The Story of George Michael. In dit concert wordt het onstuimige leven van de Britse popzanger, liedjeschrijver en muziekproducent uiteengezet aan de hand van de hits en parels uit zijn Wham en solotijd. George Michael won 2 Grammys en verkocht meer dan 100 miljoen platen wereldwijd. Onder aanvoering van bassist Freddie Grant vertellen de muzikanten en vocalisten de anekdotes achter de muziek. 'Cause I gotta have faith, faith, faith. I gotta have faith, faith, faith.